Ja, kent u de beginmelodie? E luce van la stelle, de sterren zullen ons verlichten, uit Tosca. Nou, dat gaat Pascal Pitti zingen samen met pianist Robert Weihrauch op het concert 19 november, zondag in Weert, het Munttheater, in die prachtige Rijkszaal. Maar natuurlijk het hoorntrio komt dan, maar dat is een hoornist, een zanger, tenor en een pianist. Hoornist Lars Slaggelder gaat met Rieu de hele wereld over, een prachtig hoornspeler. Pascal Pitti die zingt bij de Nationale Opera al in Amsterdam en op heel veel andere plekken, heeft vocal cord. En Robert Weihrauch speelt fantastisch piano, is componist ook. We hebben eigenlijk geen echte aanbeveling nodig. Het zijn Limburgers en die zondag 19 november nodig ik u uit. Want niet alleen Puccini wordt gespeeld, maar ook Benjamin Britten, de serenade voor tenor, hoorn en piano. En dat is een prachtig werk wat u niet mag missen. Dus ik nodig u uit weer, kom 19 november, 11:15 doe ik de inleiding, zet ik het in een bepaalde format en om 12 uur is het concert. Dus welkom tot 19 november in het Munttheater in Weert.